Welkom luisteraar bij de podcast De Nieuwjaarsmoord. Wij zijn Bureau Dupin, een collectief van gedreven onderzoekers dat zich samen met de politie inzet om een cold case op te lossen. Van dit proces doen we een verslag in deze podcastserie. Onze afleveringen verschijnen onregelmatig, maar het onderzoek loopt dag en nacht door op ons online platform. Kijk daarvoor op bureaudupin.org. Dit is aflevering 7. Het laatste bericht. In een vorige aflevering van de Nieuwjaarsmoord hoorden we hoe Bureau Dupin het laatste bekende bericht van Marja Nijholt ontving. Ze schreef dat 2 dagen voor haar dood en stuurde het aan Erik van het Huis van Gebed. Dan noem ik geen namen. En dan schreef ze in op 30 december om 7:50, 2012. Dan zegt ze, ik ben vluchteling geworden. Om deze persoon, om de tweede persoon, om de derde persoon, om een organisatie. Ons gezin trekt dit niet meer. Wil je een andere persoon die we dan kennen waarschuwen? Hij bidt voor ons. Maar die persoon weet hier nog niet van en ik kan niet meer in Europa blijven. Uit ethische overwegingen wil Erik de namen die in het bericht staan niet voorlezen. Bureau Dupin deelt dit uitgangspunt. Namen worden alleen genoemd met instemming van de betreffende personen. Omdat dit sms-bericht belangrijke inzichten kan verschaffen in hoe Marja zich voelt die laatste dagen van haar leven, gaat Bureau Dupin op zoek naar de mensen die Marja noemt. Sommige daarvan geven toestemming voor het gebruik van hun naam. Het laatst bekende bericht dat Marja Nijholt verzond klinkt dan zo. Ik ben vluchteling geworden. Om Henny, om mijn pleegmoeder, om en de katholieke kerk. Ons gezin trekt dit niet meer. Wil je Rob waarschuwen? Hij bidt voor ons. Hij weet hier nog niet van. En ik kan niet meer in Europa blijven. Zij stuurde dit op zondag 30 december 2012 om 7:08 s'avonds. Marja kende hem van het Huis van Gebed en stuurde Erik wel vaker berichten. Ja, ik heb daar toen niet op gereageerd, omdat ik daar niet toen in de gelegenheid was op dat moment. En omdat het me ook wel een beetje bekend in de oren klonk van de verhalen die ze wel vaker verteld, dat ze op de vlucht was. Dat Marja zegt op de vlucht te zijn, is dus niet nieuw. Maar dit keer noemt ze daar dus expliciet namen bij. Bureau Dupin gaat op zoek naar deze mensen. Een tijdje geleden raakten medewerkers van Bureau Dupin in gesprek met een aantal inwoners van Os. Zij vertelden dat de brandweer als eerste ter plaatse was nadat het lichaam van Marja Nijholt was ontdekt. Zij zouden daar ook handelingen hebben verricht. Jacqueline van Bureau Dupin gaat op zoek naar de brandweercommandant om hem te vragen hoe zij een dergelijk incident aanpakken en welke handelingen zij dan verrichten. Bij een eerder gesprek op straat spraken 2 van ons met een paar voorbijgangers en toen viel een naam van de brandweer in Os. En dat zou een man zijn die als een van de eerste op plaats delict was. En die ga ik nu bellen. Hallo? Je spreekt met Jacqueline. Je kent mij niet, maar ik heb een stomme vraag. Zit jij toevallig bij de brandweer? Ik niet, maar mijn vader wel. Daar is jouw vader. En de brandweer rukt ook uit naar Berchem dan? Nee. Oh. Hier alleen regio Wees. Nou, ik dacht het is vlakbij Os en vlakbij Berchem. Dus misschien is het wel goed. Want... had gekund, maar... Ja, oké. Hey, bedankt. Hoi. Ja, joh. Hoi. Welkom kijkers bij deze uitzending van TV Berchem. Vandaag bij mij in de studio een lid van de vrijwillige brandweer. De commandant van de brandweer heeft dus een andere naam dan degene die ik kreeg. En hij is op tv geweest omdat hij een lintje kreeg op TV Berchem. Nou, dan ga ik die maar even bellen of dat hij deze man kent. TV Berchem. TV Berchem, ja? Ja, dat klopt. Ja, nee, want ik zoek eigenlijk de brandweercommandant. Ik ken wel iemand die bij de brandweer is geweest. Die vroeger, dus of die misschien nog. Ik weet in ieder geval dat hij... TV Berchem heeft een film van hem gemaakt toen hij 40 jaar bij de brandweer was. Ja. Ogenblik, even kijken. Dat zou fijn zijn. Oh, ja, goed. Dan kun je via hem er vandaan komen. Ja, precies. Ogenblikje. Dank je. Nou, het volgende is het geval. Ik weet niet of u gehoord hebt van Bureau Dupin. Die
En we waren eigenlijk met Os bezig, hè, brandweer Os. Maar toen werd ons verteld, het is de brandweer Berchem die uitgerukt is die ochtend. Ja. En ik zou heel graag willen praten met iemand die daar ter plekke is geweest. Dus Ja, dat begrijp ik. dat was mijn vraag. Ja, als wij zulke vragen krijgen, moeten wij altijd zeg maar, refereren naar afdeling communicatie van Brandweer Brabant Noord. Nou ja, goed. Stel dat zij dan toestemming geven dat op deze manier zeg maar, aangepakt kan worden. Dan kan ik bijvoorbeeld eens kijken welke de desbetreffende bevelvoerder was op die dag. Ja. En van daaruit kijken wat zij dan hebben gezien of hoe zij het een en ander hebben ondervonden. Ja, jullie zullen dit ook niet vaak meemaken, denk ik wel. Nee, gelukkig niet. Nee, precies. Dat wou ik zeggen. Van, je bent natuurlijk geen expert plaatselijk, maar je hebt daar wel, er zijn wel mensen van jullie die zijn daar geweest. Weet je wel? En misschien is er weer net iets wat opgevallen is of zo. Daar zijn we eigenlijk naar op zoek. Hè? Als je nou even mijn e-mailadres even opschrijft. Ja. En dan jouw vraag even stellen in het kort. Dat doe je. Dan kan ik die doorsturen naar communicatie. Dan kan ik vragen of dat wij daar medewerking aan mogen verlenen. En dan kijken we hoe we van daaruit verder gaan. Helemaal goed. Hartstikke bedankt, hè? Dan. Goed zo, alvast graag gedaan. Oké, dag. Hoi. Dag. Dag. In haar laatste bericht vraagt Marja om Rob te waarschuwen. Een man die ze had leren kennen op een van de bijeenkomsten van het Huis van Gebed. Rob zou voor Marja bidden. In de vorige aflevering hoorden we Rob. Hij vertelde dat Marja waarschijnlijk naar Os kwam om hem te bezoeken. Hij vertelde ook dat zij hem probeerde te bellen vanaf het station in Os, maar dat ze uiteindelijk nooit bij hem is aangekomen. Waarom Marja het gevoel heeft te moeten vluchten is onduidelijk. In haar laatste sms houdt ze hiervoor 3 personen verantwoordelijk. De eerste daarvan is Henny. Steef, de levenspartner van Marja, herinnert zich hem nog goed. In de kerk had je hier een man, een vermogende man, eigen bedrijf. Wat ik er zo van heb gezien, bedoelde de man het echt goed. Hij regelde alles voor haar, ook financieel. Maar het ene moment is het een heel aardige man en het andere moment is het de duivel. Als er iets was wat haar niet aanstond, dan had de persoon ook direct afgedaan. Ook mensen die alleen maar het goede met haar voor hadden, daar vond ze wel iets wat niet klopte. Dat Marja de mensen in haar omgeving op sterk wisselende wijze beschreef, vertellen wel meer mensen. Henny, de man over wie Steef spreekt, hoorden we eerder in de nieuwjaarsmoord. Hij omschrijft zijn relatie met Marja als volgt. Ik was de contactpersoon tussen haar en Jezus. En ik kon dat niet uit haar verstand brengen. Ze zocht ook een vaderfiguur, maar ze had een vader. Ja, maar ik mocht dan wel de contactpersoon zijn tussen haar en Jezus. En dus minste of geringste, daar kwam ze aan. Vraag eens even naar Jezus. Ik zei, ja, doe het zelf. Ook tussen Henny en Marja loopt het niet altijd even soepel. Vaak is Marja dankbaar voor de hulp die ze van hem krijgt, maar soms is ze ook heel boos over de schade die hij haar berokkent. Bij vlagen had ik contact met haar. Want zij vluchtte voor het leven. Net zo goed als ze vluchtte voor mij. Als ze me zag, ging ze ook vluchten. Totdat ze in één keer weer tot verstand kwam. En in de gaten had van, God, ik moet bij hem zijn. Ja. En van mij kreeg ze dus weer de liefde die ze nodig had. En dan heb ik het dus over niet over seks, maar over pure menselijke liefde. Ja, dat je iemand opvangt en zorgen dat ze rust krijgen en et cetera. En dat had ze ook nodig. Een andere persoon die Marja in haar sms noemt, is haar pleegmoeder. In een eerdere aflevering hoorden we hoe Marja's moeder het jonge gezin verliet en hoe Gemma de rol van pleegmoeder op zich nam. Gemma vertelt dat Marja wel vaker angstig was voor zaken die de meeste mensen niet zagen. Dat ze achtervolgens had, was al jaren zo. Nog toen ze hier over de vloer kwam. Bij tijden. En dan zei ze, mijn telefoon wordt afgeluisterd. Ik zeg, hoe doen ze dat dan? Maar ja, dat kan niet, joh. Ja, wel, de politie kan alles. En ik zeg, ja, maar jij hebt niks met politie te maken.
En zo had ze meer angstdingen. Angst. En dat kwam de laatste jaren er nog weer bij. De grote angst. Nee. Jongens, het is een triest leven. Ja. Wil jij nog thee? Lekker. Ja, dat zou ik wel eens doen. Bijna iedereen die we spreken over Marja Nijholt noemt vluchtgedrag en angst. En hierin ligt de sleutel tot de oplossing van deze cold case. Was die angst reëel of ingebeeld? De laatste persoon die Marja in haar sms noemt, wil wel meewerken aan het onderzoek en aan de podcast, maar wil niet met naam genoemd worden. We spreken daarom af dat we hem Henry noemen. Kay van Bureau Dupin zoekt hem op. Het wordt een wonderlijk gesprek, maar wel een dat belangrijke inzichten biedt in de laatste periode van het leven van Marja Nijholt. Ik ben in Enschede. Daar woont Henry. En Henry heeft heel veel contact gehad met Marja. Tot aan haar dood eigenlijk. Heeft haar ook geholpen. Henry is Engelstalig. En hij heeft een lekkage nu vandaag. Dus daarom zitten we ook buiten. Je hoort nog een beetje op de achtergrond hoe het water uit het huis wordt gepompt. Hij is er vrij rustig onder. Dat is fijn. Marja Nijholt, kun je haar wat meer beschrijven? En ook je relatie met haar. Hoe ging je met haar om? Engels? Ja. Now, I've had contact with Mara roughly 3 years. And maybe a little longer. And I built up a relationship, wrong word, because relationship means something different in the American language. I built up I would say, a secure friendship with her. She had a problem. She was sleeping in the park. She was sleeping in a garage. And my impression was simple: come to me. I reached out from the heart to rescue. Dus ze zocht echt onderdak. Ja. Come to me. You can sleep by me. Yeah. Not by me personally, but by me in the house. Yeah. And I gave her the upstairs, which was her room, and I gave her the freedom of the house, meaning the kitchen, shower room, and etc., etc. And I registered her with the gemeente and with the police. En waarom deed je dat? Ik heb dat gedaan omdat ze is op de straat. But she can now say, ik heb een vast adres. Her address was my address with her name. Eerder hoorden we al dat Marja in de laatste periode van haar leven op onregelmatige basis op verschillende plekken sliep. Henry bood haar dus onderdak en de mogelijkheid om zich in te schrijven bij de gemeente. Dan stelt Kay een vraag die het verdere verloop van het interview zal bepalen. Zou ik de kamer mogen zien waar Marja vroeger sliep? It's totally veranderd. Het is helemaal veranderd, dat snap ik. Because I now call it the girls' room. The girls' room. Ja. De waterleiding is dus gesprongen. Ja. Going up the stairs. Ja, we gaan de trap op en overal staan planten. Op de trap. Be careful on the corner. Ja, ik zal voorzichtig zijn met de hoek. Zo. Dus 1 kamer met allemaal plantjes. En dit is... I couldn't have the girls' room. I didn't quite understand the girls' room because of... I think in Dutch, I think you say this is the kinderkamer. Kinderkamer, Of this is where the kinderen zijn. Het is een klein kamertje. Er hangen allemaal posters van Kylie Minogue bijvoorbeeld. Ja. Dit was dus ook de kamer waar Marja sliep. Ja, dit was de kamer. The bed was here. Ja. But she would paperwork and pin it on the wall. Hence, all these pinworks. Oh ja, er zitten nog spijkertjes in de muur. What kind of paperwork do you mean? What did she do? With her problem. Oh, dus Marja schreef haar problemen op en dan prikte ze het hier op de muur. Ja. En wat stond er dan zoal op die briefjes? Weet je dat nog?
basic example. I don't know if it's guaranteed, but I can probably show you 'cause I've got a whole box of it. Okay. Yeah, that would be nice. But you can look at it, you can solve. But not on photo. No, of course not. And not to take it away. No, of course not. That's gone. Where is it? And that's the problem. I only want to have a look. Nadat Kay heeft verzekerd dat ze niets wil meenemen en niets zal fotograferen, wil Henry haar een doos laten zien waarin hij herinneringen aan Marja bewaart. Ik weet niet wat hij nou is gaan doen. Oh, daar komt hij weer. Maar ik ben nou wel heel benieuwd naar dat koffertje, hoor. Nou, koffer zelfs. Wil je het openmaken? Goh. It's all connected with. Ja, en deze hele koffer zit vol met dit soort briefjes. Oké, jeetje, ja. En nog foto's. A mixture of photos. Yeah. This is interesting. She was up in the room sorting out her work. This is how chaotic it was. Oh, dit is een foto van het kamertje waar we net waren, waar Marja sliep. En het is een puinhoop, eigenlijk. She would come with plastic bags with all the paperwork. Ja, ze schreef wat af, zo te zien. Tassen vol met brieven. This was her psychological problem. I walk in and look at all the mess. Ja. But she knew where everything was. Ja. Dus in de chaos wist ze nog steeds alles te vinden. But here's another example. When she finally got sorted out, she could finally put them in boxes. Ja, ze heeft alle spullen daar in dozen gestopt. Even here. Daar is een foto van gemaakt. I said, right, sort it out, put them in boxes, what you want and don't want. Ja. Which she did. Rather angry, but I said, no, sort them out. Ze heeft het gedaan, ze heeft opgeruimd. Yeah, but. I said, no buts. That's what she did. This is scary. We zien nou een foto van een garageboxen. Yeah, that's where she would sleep. She's living here. I didn't know which one. She has the key, she goes in, she's living there. Ja. We kijken naar een foto van een paar garageboxen en daar sliep ze dan dus. En waar is dat? Here, I don't know exactly where it is, but it's here in the massage. Massage? Ja, massagewinkel. Ja. Tussenin, achter, is garages. Oké. And that's where she was. Daar sliep ze. En wat is dit voor foto? Oh, I'm not sure what we got here. Het is een foto van een enorme puinhoop. No, ik denk... Yeah, something, she destroyed something. She must have been angry. Ja. Yeah, that's €20. Oh, er ligt een versnipperd briefje van €20 inderdaad. She was so angry that makes her was all destroyed. Een enorme puinhoop op de grond en dus inderdaad geld wat versnipperd is. Hoi, met Jacqueline spreek je. Ja, hallo. Hoi. Ik heb vorige week een mailtje gestuurd naar jullie afdeling communicatie. Heb je al iets gehoord? Helemaal niks. Ik zei gisteren nog tegen mijn vrouw. Ik heb helemaal niks meer gehoord over die van ons intern. Ik zei nog tegen haar, ik ga morgen even bellen hoe dat het nou zit. En waarom dat we nog geen antwoord hebben gehad. Ik ga even bellen. Vragen of dat zij wat precies de bedoeling is en wat er kan en wat er niet kan. Oké, bedankt. Dag. Hoi. Oké, hi. Een dag later belt Jacqueline terug. U zou gisteren even bellen met de communicatieafdeling. Is dat nog gelukt? Jazeker, die zou jou meteen terugbellen. Oh, ik heb helemaal geen telefoon en wat gehad. eruit zou komen, dat zou ik nog te horen krijgen. Ik ga mee met uiteraard wat onze organisatie zegt. Ja, meer kan ik er ook niet over zeggen. Oké. Perfect, hartstikke goed. Hartstikke bedankt. Dag. Oké, doei. Dag. Het zijn allemaal foto's van fietsen. I took the spare key of the bicycle. These are the bicycles. I had one, she had one. Jullie gingen wel samen fietsen? Ja, samen fietsen, af en toe. Niet zo vaak, maar af en toe met de fiets. She wanted a bicycle. Yeah. She didn't have one.
I went there to buy her a bicycle. Jij hebt een fiets voor haar So I gekocht. said, I will find you one. Ja. I will pay for it. It's yours. Oké. That was it. En dit is de factuur. Bike totaal. She had it for 4 days. I said, I don't want you to buy me a bicycle, take it back. I took it Na een back. paar dagen was die fiets alweer weg. I went back and I got €100 for it. 4 days old. Echt? From De 350. fiets was eerst €350. 4 dagen later werd die teruggebracht en toen kreeg je er nog €100 voor. And he said, because it's tweedehands. Jacqueline heeft inmiddels contact met een woordvoerder van het brandweerkorps Noord-Brabant. Maar het komt er eigenlijk op neer dat onze mensen van de brandweer destijds alleen maar met een scherm de plaatsincident hebben afgeschermd. Dat inderdaad al een behoorlijk lange tijd geleden is. En nou ja, goed, de vraag is wat het doet met de betrouwbaarheid van de herinneringen. Plus, wij willen onze mensen niet, mochten ze daar nare herinneringen aan hebben, niet verder mee belasten. Dus dat is maar echt... onze mensen hebben alleen maar een scherm neergezet en hebben verder geen taken gehad op het plaatsincident. Vandaar dat wij ook in goed overleg deze keuze gemaakt hebben. Op het moment dat het formeel verzoek gedaan wordt door de politie, dan verandert bij ons natuurlijk ook de zaak. Maar dan moeten ze formeel het verzoek richten aan onze directeur van brandweerzorg. Oké, nou in ieder geval bedankt. En dan, dan vrees ik dat het dit niet doorgaat. Heel jammer. Oké, bedankt hoor. Dag. Oké, dag. Fijne avond. Dag, u ook. Van een formeel verzoek van de politie zal natuurlijk geen sprake zijn en daarmee loopt dit spoor dood. Maar volgens de woordvoerder heeft de brandweer destijds alleen maar schermen geplaatst en dus geen verdere handelingen verricht. Met de politie en het Openbaar Ministerie heeft Bureau Dupin een samenwerking die niet via woordvoerders loopt. De community heeft hen al tientallen vragen kunnen stellen. Een deel daarvan is inmiddels beantwoord en via de website zijn deze antwoorden in het onderzoek verwerkt. Met betrekking tot de resterende vragen ontving Bureau Dupin een brief van het Openbaar Ministerie. Roel vertelt daarover. Een tijdje geleden kregen we een bericht van het Openbaar Ministerie waarin ze uitleggen dat ze een deel van de vragen niet kunnen beantwoorden vanwege privacyredenen. Maar in die mail, daar gebeurt ook iets opvallends. Ze geven ons een aantal suggesties. Ze schrijven, en ik lees dat even voor. Met gebruikmaking van de Wisdom of Crowd kan getracht worden om die verschillende scenario's uit te lopen. Daarbij kan onder meer, maar niet uitsluitend, het scenario bekeken worden waarbij sprake zou zijn van een suïcide. Een zodanig scenario is immers vanuit forensische opsporing en met het oog op de locatie van de specifieke letsels nog steeds niet uitgesloten. En verderop zeggen ze: het zou interessant zijn om het tijdspad dat thans gehanteerd wordt nader tegen het licht te houden. Vooralsnog wordt er vanuit gegaan dat Marja op 29 december naar Duitsland is vertrokken, maar de vraag is of die aanname juist is. Met vriendelijke groet, enzovoort, enzovoort. Ze zeggen dus eigenlijk 2 dingen hier. Kijk nog eens naar de verschillende scenario's, waaronder suïcide. En kijk nog eens naar het moment waarop Marja naar Duitsland is vertrokken. Was dat wel op 29 december 2012? En dat zijn natuurlijk interessante suggesties die we binnen de community kunnen oppakken. Dit is inderdaad interessant. De samenwerking met een burgerinitiatief als Bureau Dupin is ook voor de politie en het Openbaar Ministerie nieuw. Voorheen liep contact over een zaak uitsluitend via de afdeling communicatie, net zoals het contact dat Jacqueline had met de woordvoerder van de brandweer. In het experiment dat de politie en het Openbaar Ministerie zijn aangegaan, kan Bureau Dupin vragen stellen die, als de wet en regelgeving dat toestaan, door de politie en het Openbaar Ministerie worden beantwoord. Maar met de suggesties die nu worden gedaan, verkennen zij een compleet nieuwe weg. Bureau Dupin gaat hiermee aan de slag. In Enschede bekijkt Kay samen met Henry de inhoud van de koffer. Wat zit er allemaal nog meer in deze
kist. Even kijken, wat is dit? Ook door Marja geschreven. This is interesting for you. This is what I'm trying to explain to you. Waar kijk ik nu naar? Ik zie een brief in het Engels. No. Yeah, it's in English, but from herself. She wrote this. Dit is een brief van Marja. In her handwriting. And then suddenly she goes... Oh ja. Yeah, she suddenly goes normal and then suddenly aggressive. Ik ga even kijken wat hier staat. The reason why people keep me in bondage and steal my life. Stealing from me, not returning what they owe me. Put me a pocket money to bind and underpress me. And keep me in bondage. Oké, dus dat gaat maar zo door. I will never have the chance to live my own independent life, but those who do this to me are less adult than me. All extremely irresponsible. Nou, dat is nogal wat. En dan... Ze heeft nog wat dingen geschreven. Oh, er zit ook nog een briefje in met het 06-nummer van Henny. Oké. Nou, het is een heel boekwerkje met wat Marja heeft opgeschreven. En dan wordt het handschrift steeds groter. Nobody ever paid me back. They all steal time, energy, health. Oké. En dan de allerlaatste bladzijde is met hele grote letters geschreven. I will go where nobody knows me. I only need cash return, nothing else. God knows they only stole je geest. God knows they only stole... I don't understand. Sorry. They only stole 40 years. 40 years. Leave me alone. Promise, promise, promise. Empty promise. En dat zijn dan de laatste woorden die in dat schrift staan. En het is inderdaad heel warrig opgeschreven uiteindelijk. But this gives you an idea, because you've read it. This gives you an idea how it started. Yeah. And she began to be aggressive. Mm-hmm. Hence the skill. In seriously, we don't know what the problem was. No. Medically, psychologically, or whatever. Had ze het er wel eens over dat ze zich bedreigd voelde? Dat ze door iemand werd bedreigd? Niet dat ik weet. Nee. Niet dat ik weet. She had een angst tegen mensen. Angry, not violent, but angry, mondeling, etc., with the impression they are against me because I this and the other. Yeah. But my experience, only a few years, nobody's against you. You have created your own problem. But unfortunately, my help was not accepted. Why? She's had this problem maybe since she was 17 years old. And she has pushed it away. But over the years, these problems have an effect on her life. Yeah. And it's normal, but she will not accept that problem. No. Henry geeft hiermee een waardevolle omschrijving van de laatste periode in Marja's leven. Het geeft inzage in de wisselende relatie die ze heeft met geld en met goederen, zoals een nieuwe fiets. Maar het schetst ook een beeld van verwardheid en angst. Henry zegt dat hij niet de indruk heeft dat Marja bedreigd werd, maar wel dat ze zich bedreigd kon voelen. Een van de laatste zinnen die Marja in het schriftje noteert is: I will go where nobody knows me. Wat bedoelt ze daar precies mee? Bureau Dupin zoekt in openbare bronnen naar vergelijkbare zaken als de dood van Marja Nijholt.
Daarbij kwam een casus naar voren met opmerkelijk veel overeenkomsten. Het is de zaak van Hans. Hans studeerde, net als Marja, aan de kunstacademie en was op zoek naar zijn eigen stijl, zijn eigen identiteit. Die zoektocht vervreemde hem van de mensen om zich heen. In 2004 werd hij gevonden door iemand die zijn hond uitliet. Hans was overleden. Op zijn lichaam vonden forensisch rechercheurs meerdere verwondingen, aangebracht met een mes. Onderzoekers van Bureau Dupin leggen contact met de nabestaanden van Hans en in de komende aflevering hoort u hier meer over. We zijn bij het einde van deze aflevering, wat nog lang niet het einde is van ons onderzoek. In de volgende aflevering horen we... Maar de politie was eigenlijk al na 5 dagen tot de conclusie dat de kans was dat het moord was, dat die eigenlijk heel klein was. Dit heeft de politie nooit ingezien. Nee. Ik weet niet wat de waarde hiervan is, maar ik geloof niet dat dit een map is die... Nee, of waar hij misschien überhaupt over gesproken heeft. De arts-patholoog noteerde verder 5 snijwonden in de rechterzijde van de hals, 2 snijwonden in de linkerzijde van de hals, 15 oppervlakkige snijwonden op de buik, 4 steken in de rechterarm, zeker 42 verwondingen. Hoe kon dit? De podcastserie De Nieuwjaarsmoord is door Media Netwerk genomineerd als een van de meest invloedrijke podcastseries van Nederland. Wil je meer weten of meedenken? Of heb je tips? Ga dan naar bureaudupin.org. Wil je horen hoe we op het bureau de achtergronden van het onderzoek bespreken? Luister dan naar de podcastserie Op het Bureau. Bedankt voor het luisteren en tot de volgende podcast.